Je zit er heel wies te kijken, maar ik vind je wel een beetje vierkant hoor. Je bent wel een echte bouwer. Nou, ik vind het leuk dat je er bent en tot ziens. Ik wil de groeten doen aan mijn vader. Ik wil de groetjes doen aan papa. Ik wil de groetjes doen aan papa. Ik wil de groeten doen aan mijn moeder. Groetjes aan papa. Aan mijn vader doe ik de groetjes aan. Ik doe de groetjes aan deze Lego pop. Doe de groetjes aan jou. Ik ben Joris en ik wil de groeten doen aan Mond. Ik ben Jeffrey, ik kom uit Ede en ik wil de groeten doen aan oma Bolly. Ik ben Sabine en ik wil de groeten doen aan papa. Ik ben Ikea, ik kom uit Westerschelling en ik doe de groeten aan opa en oma. Ik ben Noortje en ik kom uit Wiederen en ik doe de groeten aan papa en mama. Ik ben Jordi, ik ben 18 jaar. Ik doe groeten aan mama en Lint.